Hoe kun je in het Nederlands over je gevoelens praten? Goede vraag, Marcus. Gevoelens uiten is zelfs in je moedertaal lastig. In een vreemde taal voelt het vaak dubbel zo moeilijk. Ja, ik herinner me mijn eerste maanden met Nederlands. Ik kon bijna niet uitleggen waarom ik verdrietig of gefrustreerd was. Dat was echt ongemakkelijk. Dat begrijp ik. Veel van onze luisteraars voelen vast hetzelfde. Zonder woorden blijven gevoelens in het lijf hangen. Precies. En als we ze niet delen, bouwen we muren om ons heen. Laten we dus uitleggen waarom dit onderwerp zo belangrijk is. Gevoelens delen schept vertrouwen. Het helpt ook misverstanden voorkomen. Als ik zeg dat ik moe ben, snapt de ander waarom ik stil ben. Klopt. Het verdiept ook relaties. Een simpel "ik ben blij" kan nabijheid brengen. Of een eerlijk ik ben bang opent ruimte voor steun. Onze luisteraars kunnen vandaag testen welke gevoelswoorden ze al kennen. Waar? Misschien kennen ze blij of boos, maar missen veel ertussen. Juist. Een brede woordenschat geeft fijne nuances. Zo klink je echter. Dat heb ik zelf ervaren. Vroeger zei ik vaak alleen goed of slecht. Oh ja, dat hoor ik ook bij studenten. Alles is oké. Oké vertelt echter weinig. Het voorkomt diepe gesprekken. En diepe gesprekken maken vriendschappen sterk. Ze helpen ook op het werk. Stel je een teamvergadering voor. Iemand zegt duidelijk dat hij gestrest is. Dan kan het team reageren. Ja, misschien verdeel je taken opnieuw. Zo ontstaat een gezond werkklimaat. Ook in gezinnen is dit belangrijk. Kinderen leren gevoelens benoemen. Klopt. Taal geeft gevoelens vorm. Zonder woorden voelen we ons vaak machteloos. Dus de eerste stap is erkennen dat gevoelens belangrijk zijn. Daarna komt de moed om ze hardop te zeggen. En juist daar praten we vandaag over. We laten zien hoe je eenvoudige structuren gebruikt. Maak je geen zorgen, we blijven op A2-niveau. Onze luisteraars moeten zich niet overbelast voelen. Misschien pakken ze pen en papier. Aantekeningen helpen bij het leren. Of ze denken gewoon mee en voelen mee. Ik ben benieuwd hoeveel luisteraars ooit in het Nederlands "ik ben verdrietig" hebben gezegd. Schrijf het ons. Jullie ervaring interesseert ons erg. Vandaag starten we met het waarom. Waarom gevoelens uiten? We noemden al enkele redenen. Laten we dieper gaan. Oké. Gevoelens tonen is ook respect voor jezelf. Klopt. Als ik mijn behoeften noem, bescherm ik mijn grenzen. En ik geef anderen de kans rekening te houden. Nog een punt, cultuur. Nederlanders waarderen eerlijkheid. Ja, direct maar beleefd. Gevoelens helder noemen past daarbij. Toch zijn sommigen bang om te persoonlijk te lijken. Dat klopt. Maar het hangt van de toon af. Later praten we over beleefde formuleringen. Geweldig. Nog een reden. Leren is leuk als het persoonlijk is. Als een woord met een echt gevoel verbonden is, blijft het beter hangen. Ik vergeet nooit het woord enthousiast, omdat ik het vlak voor mijn eerste Nederlandse presentatie leerde. Haha, dat is een goed voorbeeld. Dus gevoelens zijn de motor voor herinneringen. We hebben nu veel redenen verzameld. Zullen we kort samenvatten? Graag. Gevoelens delen bouwt vertrouwen, voorkomt misverstanden, versterkt relaties, verbetert werk, beschermt grenzen, ondersteunt cultuurinzicht en helpt bij leren. Perfect, dat moet genoeg motivatie zijn. Zeker. Ben je klaar voor de volgende etappe? Zeker. Dan praten we zo over de belangrijkste gevoelscategorieën. Voor we verder gaan, adem diep in en denk aan een gevoel. Schrijf het gevoel op, positief of negatief. Dat is jullie start.
Later vergelijken we of je nieuwe woorden vindt. Straks komen de belangrijkste categorieën. Daar gaan we. Blijf erbij. Gevoelscategorieën ontdekken. Welkom terug. Nu gaat het over de belangrijkste gevoelscategorieën. Ja, als we de groepen kennen, vinden we sneller woorden. Precies. Stel je een gereedschapskist voor. Elke categorie is een vak. Mooi beeld. Het eerste vak noemen we vreugde of geluk. Elke dag heeft vreugde nodig. Glimlach, tevredenheid, trots horen erbij. Ik hou van deze categorie. Ze geeft positieve energie. Denk eens na wanneer je je laatst echt blij voelde. Misschien gisteren, toen de zon scheen, of toen je een goed cijfer kreeg. Tweede categorie, stress. Oh, die kennen we allemaal. Deadlines, files, luidruchtige buren. Het is belangrijk stress te benoemen, zodat het niet opstapelt. Klopt. Als ik zeg dat ik gestrest ben, kunnen anderen helpen. Derde categorie, verwarring of onzekerheid. Dat gebeurt vaak bij taalleren. Je hoort een woord en denkt, Exact. Zeggen dat je onzeker bent opent deuren voor uitleg. en het haalt druk weg. Niemand hoeft alles meteen te snappen. De vierde groep noemen we frustratie. Een lastig maar belangrijk deel. Iets lukt niet, je wordt boos of teleurgesteld. Als we frustratie delen, voelen we ons minder alleen. En we vinden sneller oplossingen. Vijfde categorie, rust of vrede. Dat klinkt fijn. Een wandeling in het bos, een stille avond. Veel mensen vergeten ook positieve rustgevoelens te beschrijven. Waar? Men denkt eerder aan sterke emoties. Maar kalmte is ook een gevoel. Zesde categorie, opwinding of spanning. Zoals voor een concert. Het hart klopt sneller, maar het is positief. Opwinding kan ook nerveus maken, maar vaak zit er vreugde in. Laatste categorie voor vandaag. Twijfel. Onzekerheid over keuzes. Ga ik links of rechts? Neem ik de baan? Daar passen vragen bij als: ben ik er klaar voor? Precies. Twijfel uiten helpt om helderheid te krijgen. Samengevat: vreugde, stress, verwarring, frustratie, rust, opwinding, twijfel. 7 laadjes in de gereedschapskist. Tip: schrijf elke categorie op een vel papier. Laat er ruimte onder voor nieuwe woorden die je leert. Zo zie je welke vakken nog leeg zijn. En je merkt welke categorieën je vaak gebruikt. Ik gebruikte vroeger bijna alleen stress en vreugde. Echt? Het midden ontbrak dus? Ja. Sinds ik meer categorieën ken, klinken mijn gesprekken rijker. Studenten zeggen vaak dat ze zich krachtig voelen als ze een nieuw gevoelswoord leren. Dat geloof ik. Taal geeft macht. Nog een voordeel. Je herkent gevoelens sneller in jezelf. En je kunt ze beter reguleren. Precies. Merk ik frustratie, dan neem ik pauze. Of vraag hulp voordat frustratie woede wordt. De categorieën helpen ook literatuur of films beter te begrijpen. Ja. Een roman noemt melancholie. Dan weet je, dat ligt tussen verdriet en rust. Tijd voor een kleine oefening. Denk aan je dag. Koppel elk uur aan een categorie. Bijvoorbeeld, 's morgens stress in de bus, daarna vreugde bij de koffie. Zo zie je hoe kleurrijk een dag is. En je traint woordenschat in echte context. We horen graag welke categorieën bij jou domineren. Schrijf ons welke 2 groepen je het meest voelt. Misschien verras je jezelf. Sommigen denken dat ze altijd ontspannen zijn, maar merken dan veel opwinding.
Of ze ontdekken verborgen twijfel. Dat is de eerste stap naar bewuste communicatie. Leggen we kort uit waarom categorieën zinnen bouwen makkelijker maken? Graag. Weet je dat je in stress zit, zoek je alleen passende bijvoegwoorden. De keuze wordt kleiner. Het brein ontspant. Je combineert de categorie met reden of behoefte. Later meer daarover. Super logisch. Daarmee ligt de basis. Klaar voor de volgende stap? Ja, straks laten we zien hoe je eenvoudige zinnen bouwt. Blijf luisteren, haal diep adem en verzamel voorbeelden. We horen elkaar zo weer. Eenvoudige gevoelszinnen maken. Zo, nu wordt het praktisch. We leggen uit hoe je simpele gevoelszinnen maakt. Precies. We praten alleen over patronen, geen kant-en-klare zinnen. Zo blijf je creatief. Eerste stap: de structuur. Meestal heb je 3 bouwstenen nodig. Bouwsteen 1 is het onderwerp. Vaak een voornaamwoord zoals ik of jij. Bouwsteen 2 is een werkwoord. In gevoelszinnen gebruik je vaak het werkwoord zijn. Bouwsteen 3 is het gevoelswoord, bijvoorbeeld een bijvoeglijk naamwoord uit een categorie. Het basispatroon is dus onderwerp plus werkwoord plus gevoel. Heel simpel. Dit patroon past in bijna elke dagelijkse situatie. Veel lerenden zijn bang omdat ze denken dat gevoelens moeilijke grammatica vragen. Klopt, maar het basispatroon is kort en duidelijk. Het klinkt niet onbeleefd. Nu over nadruk. Je kunt de intensiteit aanpassen. Ja. Daarvoor zet je een klein woordje voor het gevoelswoord. Bijvoorbeeld een woord voor zwak of een woord voor sterk. Als je twijfelt, kies dan liever een zwakker woord. Dat klinkt vriendelijker. Goede tip. In Nederlandse gesprekken klinkt een heel sterk woord snel dramatisch. Belangrijk is ook de zinsmelodie. Je kunt je stem laten zakken om rustig te klinken. Of je tilt de stem een beetje op om positieve energie te tonen. Volgende punt, context. Een korte toevoeging legt uit waarom je zo voelt. Je zet gewoon een kleine eenheid achter het gevoelswoord. Dat kan een woord voor reden zijn, gevolgd door een korte bijzin. Maar houd de bijzinnen kort. Lange zinnen maken A2-sprekers in de war. Precies, 1 tot 2 extra info is genoeg. Soms wil je de zin zachter maken. Daarvoor zijn er 2 trucs. 1. Een beleefdheidswoord aan het begin. 2. De stem aan het eind zachter laten worden. Nog een punt is timing. In gesprekken kun je ook eerst een inleidend woord zeggen. Zo bereid je de ander voor. Dat voelt respectvol. Veel lerenden vergeten pauzes. Een korte pauze na het gevoelswoord helpt de luisteraar. Klopt, dat geeft tijd om te verwerken. We gaan naar lichaamstaal. Die ondersteunt de zin. Een open blik past bij positieve gevoelens. Een rustige handbeweging helpt bij stress of twijfel. Maar de gebaren moeten niet te groot zijn. Anders leiden ze af. Nu een kort overzicht van fouttypes. Fout 1. Het gevoelswoord krijgt een verkeerd lidwoord. Fout 2. Het werkwoord staat op de verkeerde plek. Fout 3. Te veel bijzinnen breken de flow. Ons advies: oefen eerst het basispatroon. Voeg daarna langzaam onderdelen toe. Een notitieboek helpt. Daar verzamel je je eigen patronen. Schrijf het patroon bovenaan en vul onderaan eigen woorden in. Zo zie je welke delen uitwisselbaar zijn. Nog een truc: hardop lezen. Je hoort of de zin natuurlijk klinkt. Ja. Nederlandse oren houden van een helder ritme. Lange blokken klinken hard. Ben je onzeker over de toon, dan kun je een klein vulwoord gebruiken.
Maar gebruik het spaarzaam. Anders klinkt de zin onzeker. Vertrouwen is belangrijk. Een heldere zin toont zelfvertrouwen. En mensen reageren positief op duidelijkheid. Nog een punt. Je kunt de zin met een vraag verbinden. Zo nodig je de gesprekspartner uit om te reageren. Een zachte stijging van de stem aan het einde is genoeg. Maar let op de context. Te veel vragen achter elkaar klinken als een verhoor. Daarom raden we balans aan. Eerst delen, dan vragen. Het basispatroon werkt ook in de verleden tijd. Je verandert alleen het werkwoord naar de verleden vorm. Of je gebruikt toekomst als je over verwachtingen praat. Geavanceerde tijden komen later. Voor nu is tegenwoordige tijd genoeg. Klinkt goed. Samengevat: onderwerp, werkwoord zijn, gevoelswoord. Dan optioneel intensiteit, reden, beleefde woorden, vraagteken. En natuurlijk rustige adem, duidelijke uitspraak. Zo hebben onze luisteraars een stevig raamwerk. Ik wil hen aanmoedigen meteen te oefenen. Misschien direct na deze aflevering. Ja! Neem 1 gevoel van vandaag en maak 3 varianten. 1 heel neutrale, 1 zachte, 1 sterke. Je zult horen hoe verschillend ze klinken. En je voelt welke variant bij welke situatie past. Marcus, zullen we nog kort over uitspraakvalkuilen praten? Graag. Let op de R in het gevoelswoord. Veel emoties hebben een R. Zeer waar. Een heldere, niet te harde R klinkt vriendelijker. Ook de uitgang EN kan snel verdwijnen. Oefen liever langzaam. Spreeksnelheid is belangrijk. Een trage zin toont rust. Een snelle zin kan enthousiasme, maar ook nervositeit tonen. Kies je tempo bewust. Ik denk dat we het basispatroon goed hebben uitgelegd. Ja, in het volgende hoofdstuk gaan we dieper in op complexe gevoelens. Kijk er naar uit. Tot zo. Complexe gevoelstoestanden beschrijven. Nu gaan we een stap verder en praten over complexe gevoelstoestanden. Ja, dat betekent niet 1 gevoel, maar vaak 2 of 3 tegelijk. Veel lerenden weten niet hoe ze zulke mengsels kunnen uiten zonder lang zoeken. Vandaag tonen we een bouwplan dat meerdere gevoelens en 1 reden in 1 zin stopt. Eerste idee. Je kiest een hoofdgevoel dat centraal staat. Daarna voeg je een tweede gevoel toe dat de kleur verandert. Je verbindt de 2 gevoelens met een klein verbindingswoord, een brugwoord. Dit brugwoord zegt of de gevoelens elkaar steunen of juist botsen. Bijvoorbeeld een woord dat gelijkheid toont, of een woord dat spanning laat zien. Daarna heb je een simpele reden nodig die uitlegt waarom de gevoelens ontstaan. De reden kan een gebeurtenis, een gedachte of een herinnering zijn. Belangrijk: houd de reden kort zodat de zin licht blijft. Sommige lerenden stapelen redenen, maar dat maakt de zin moeilijk te begrijpen. Beter is 1 reden en misschien een hint naar de tijd. Meer niet. Nu de volgorde. Hoofdgevoel, brugwoord, tweede gevoel, dan een klein woord voor oorzaak, daarna de reden. Dit patroon helpt emoties te stapelen zonder de grammatica te zwaar te maken. Veel gevorderden gebruiken lange bijzinnen, maar A2-studenten blijven beter bij hoofdzinnen. Je kunt later zinnen koppelen, maar eerst telt duidelijkheid. Een tip: kies het tweede gevoel uit hetzelfde woordveld als het eerste. Zo ontstaat harmonie en de uitspraak blijft vergelijkbaar. Wat spreken vergemakkelijkt. Als de gevoelens heel verschillend zijn,
helpt een korte pauze na het brugwoord. Die pauze geeft de luisteraar tijd om de wending te begrijpen. Laten we kijken naar beschrijvende woorden die een gevoel verder kleuren. Je plaatst een versierend woord voor of na het gevoelswoord om diepte te geven. Ook hier geldt, liever 1 eenvoudig sierwoord dan 3 moeilijke. Te veel versiering klinkt in het Nederlands snel overdreven of kitscherig. Wil je een beeld gebruiken? Kies dan iets uit het dagelijkse leven. Beelden uit natuur of lichaamsgevoel klinken meestal echt. Nu een belangrijke vraag. Waar zet je informatie over de duur van het gevoel? De duur kan na de reden komen, ingeleid door een klein tijdwoord. Zo blijft het hoofddeel kort en geeft het einde extra details. Je kunt in plaats van duur ook een gevolg noemen, afhankelijk van het doel. Je kunt bijvoorbeeld benadrukken hoe het gevoel het handelen beïnvloedt. Zo toon je verantwoordelijkheid en maak je het gesprek oplossingsgericht. Een extra bouwsteen is de blik vooruit, dus een verwachting of hoop. Dit onderdeel staat meestal aan het einde en geeft een positieve richting. De verwachting moet kort blijven, anders verliest de luisteraar het hoofdgevoel. Combi-regel. Maximaal 4 informatieblokken per zin, meer maakt het vaag. Wil je meer zeggen? Maak dan liever een tweede zin. Zo blijven ritme en uitspraak prettig voor beide kanten. Nog een luistertip. Nadruk toont welke emotie belangrijker is. Leg de stem iets hoger op het hoofdgevoel, lager op het nevengevoel. Duidelijke nadruk helpt ook om het brugwoord hoorbaar te maken. Zonder nadruk klinkt de zin vlak en gaat de dubbele emotie verloren. We raden aan nieuwe zinnen eerst langzaam te oefenen, daarna het tempo te verhogen. Zo verwerkt het brein tegelijk melodie en grammaticirca. Vraag jezelf altijd, wat wil ik echt tonen en wat is versiering? Ken je het antwoord? Schrap dan moedig al het overtollige. Zo klinkt de zin eerlijk en blijft het gesprek helder. Voor we naar het volgende hoofdstuk gaan, ordenen we kort de stappen. 1. Hoofdgevoel. 2. Brugwoord. 3. Tweede gevoel. 4. Reden. 5. Optioneel duur of verwachting. 6. Nadruk kiezen. 7. Pauze zetten. 8. Overbodige woorden schrappen. Beheers je deze lijst, dan kun je al heel genuanceerd spreken. Durf ook fouten te maken, want zonder oefening blijft theorie theorie. In het volgende hoofdstuk praten we over hoe je behoeften uit deze gevoelens haalt. Emotionele behoeften uitdrukken. Welkom terug. Nu gaat het over behoeften die uit gevoelens ontstaan. Precies. Een gevoel laat eerst alleen een innerlijke staat zien. Maar vaak zit er een wens of een grens achter. Als we de behoefte noemen, kunnen anderen beter reageren. Veel leerders blijven bij het gevoel hangen en vragen zich af waarom er niets gebeurt. Daarom tonen we vandaag een eenvoudig patroon voor behoeften. Bouwsteen 1 is weer het gevoel, maar heel kort. Bouwsteen 2 is een klein woord dat de richting toont. We noemen het behoeftewoord, bijvoorbeeld een woord als nodig of wil. Bouwsteen 3 is het concrete object of de handeling die helpt. Het object kan materieel zijn, zoals water, of abstract, zoals rust. Belangrijk, hoe duidelijker het object, hoe makkelijker de reactie. Veel mensen zeggen alleen, ik heb hulp nodig, maar welke hulp precies? Beter is, ik heb 5 minuten pauze nodig. Of, ik heb een uitleg met plaatjes nodig. Het patroon is dus gevoel, behoeftewoord, object.
Je kunt het gevoel met een komma scheiden. Zo klinkt het vloeiend. Voorbeeldstructuur. Voel me gestrest, heb frisse lucht nodig. Of voel me onzeker. Wil duidelijke stappen. Gaat het object over een persoon? Gebruik dan een klein beleefdheidsdeel. Bijvoorbeeld, kun jij? Of zou het mogelijk zijn dat jij? Zo klinkt het verzoek vriendelijk en respectvol. De toon is hier beslissend. Een rustige toon opent deuren. Je kunt ook een zachte formule vooraf zetten, zoals ik zou graag. Zo verlaag je de druk voor de luisteraar. Een vaak gemaakte fout is het verlangen in een vraag te verstoppen. Bijvoorbeeld, misschien zouden we? Dat klinkt onzeker. Beter is een duidelijke zin met vraagteken op het eind. Zo toon je zowel duidelijkheid als openheid. Nu over grenzen. Een behoefte kan ook een grens zijn. Dan zet je een negatief woord na het behoeftewoord. Bijvoorbeeld, ik heb vandaag geen lange vergaderingen nodig. Of ik wil niet discussiëren omdat ik moe ben. Grenzen werken alleen als ze kort en precies zijn. Te veel uitleg verzwakt de uitspraak. Je kunt een korte reden toevoegen, maar het hoeft niet. Is de relatie hecht, helpt de reden vaak. Bij collega's volstaat misschien de grens zonder details. Nu over intensiteit van het verlangen. Je kunt kleine woorden toevoegen. Woorden zoals dringend, kort of wat helpen bij de inschatting. Bijvoorbeeld, ik heb dringend water nodig. Of, ik wil even tijd voor mezelf. Zo weet de ander hoe snel hij moet handelen. Nog een punt? Tijdkader. Je kunt zeggen wanneer je iets nodig hebt. 2 korte woorden zijn vaak genoeg. Vandaag nog, morgen vroeg. Zo wordt de wens meetbaar en planbaar. Nu over beleefdheid in groepen. Je kunt wij in plaats van ik gebruiken. Zo klinkt de zin samenwerkend en nodigt uit tot gezamenlijk handelen. Voorbeeld, we hebben vandaag rust op kantoor nodig. Of we willen duidelijke rollen in het project. Gaat de behoefte alleen over mij, dan blijf ik bij ik. Laten we naar typische valkuilen gaan. Eerste valkuil. Gevoel vergeten. Alleen wens noemen. Dan mist de context en begrijpt de ander de urgentie niet. Tweede valkuil. Te veel wensen in 1 zin. Beter is wensen te ordenen en apart te zeggen. Derde valkuil. Passief in plaats van actief formuleren. Passief verbergt verantwoordelijkheid. Actief geeft duidelijkheid. Tip. Oefen voor de spiegel. Zo merk je of de uitspraak duidelijk klinkt. En je ziet of je lichaamstaal de woorden ondersteunt. Een open houding toont bereidheid tot oplossing. Gekruiste armen kunnen het verlangen verzwakken. Probeer zacht maar beslist over te komen. Ik raad ook aan behoefte schriftelijk te oefenen. Bijvoorbeeld in een dagboek. Schrijf 3 zinnen. Gevoel, behoefte, object. Lees ze dan hardop. Zo train je uitspraak en zelfvertrouwen. We horen graag van jullie. Welke behoefte vind je het moeilijkst in het Nederlands? Schrijf ons, misschien kunnen we tips geven. Straks gaan we verder met vragen aan anderen. Blijf nieuwsgierig en open. Anderen naar hun gevoelens vragen. We zijn er weer. Vandaag kijken we hoe je naar gevoelens vraagt. Ja. Veel leerders weten niet hoe ze iemand zacht kunnen openen. De kunst heeft 3 stappen: uitnodigen, ruimte geven, doorvragen. Stap 1. De uitnodiging. We gebruiken een vraagwoord en een zacht signaal. Inleidingssignalen zijn kleine woorden die interesse tonen. Bijvoorbeeld een woord dat aandacht geeft of een kort geluid van zorg. Na het signaal komt het vraagwoord en dan het gevoelsveld.
Kies het veld neutraal, zodat je geen emotie oplegt. Belangrijk, stel open vragen, zodat het antwoord meer dan ja of nee is. Open vragen beginnen met woorden die naar kwaliteit vragen, niet naar aantal. Stap 2. Ruimte geven. Na de vraag moet een pauze komen. De pauze toont respect. Je onderbreekt niet als de ander denkt. Veel leerders voelen zich ongemakkelijk bij stilte, maar stilte hoort erbij. Tip: tel inwendig tot 3 voordat je weer spreekt. Antwoord de ander, knik of gebruik kleine luistergeluiden. Deze signalen tonen: ik luister zonder de stroom te breken. Stap 3. Doorvragen. Pak een woord uit het antwoord. Stel dan een zachte verdiepingsvraag. Geen nieuw onderwerp. De verdiepingsvraag is weer open en richt zich op één detail. Zo voelt de spreker zich gezien, niet getest. Een veelgemaakte fout is meteen advies geven. Ja. Advies kan vroeg lijken alsof je het gevoel stopt. Beter is eerst begrip tonen. Dat heet spiegelen. Je herhaalt kort wat je hoorde. Spiegelen helpt misverstanden te klaren. Daarna kun je vragen of advies gewenst is. Zegt de persoon nee, blijf dan gewoon luisteren. Bij gevoelvragen speelt toonhoogte een grote rol. Een rustige, lage stem klinkt veilig en warm. Een te snelle stem kan nerveus of fel overkomen. Houd ook de woordkeus simpel. Korte zinnen verlagen druk. Sommige leerders gebruiken veel modale werkwoorden. Dat klinkt belerend. Beter zijn directe maar zachte vragen. Een optie is je eigen gevoel als opener gebruiken. Bijvoorbeeld, je deelt kort je zorg en vraagt dan. Dat maakt de situatie gelijkwaardig. Maar let op, neem niet de ruimte over. Het blijft bij de ander. Nog een tip. Noem de context. Als je de aanleiding noemt, klinkt de vraag minder plots. Bijvoorbeeld na een lang overleg of na een toets. Nu een culturele nuance. Nederlanders waarderen directheid, maar met respect. Stel dus duidelijke vragen, maar dwing geen privédetails af. Wijk de persoon uit, accepteer dat dan. Je kunt aanbieden later verder te praten. Zo blijft de deur open en behoudt de ander controle. In groepen is het lastiger. Spreek eerst één persoon direct aan. Groepsvragen kunnen druk geven en stilte scheppen. In groepen werkt een algemene check-in met vrijwillige deelname. Vraag bijvoorbeeld wie wil delen, in plaats van iemand te kiezen. Een korte oogopslag toont dat je echt wil luisteren. En leg telefoons weg. Oogcontact is het beste signaal. Nog een onderwerp: online vragen. Online mis lichaamstaal. Gebruik emojis spaarzaam. Duidelijke leestekens en alinea's helpen meer dan plaatjes. Je kunt ook een tijdvenster bieden als antwoord later komt. Zo vermijd je druk en misverstanden. Tot slot een mini-plan. Uitnodigen, pauze, spiegelen, verdiepen, eventueel advies. Wie dit plan oefent, krijgt snel betere gesprekken. We zijn benieuwd of jullie goede ervaringen hebben. Schrijf ons jullie verhalen. In het volgende hoofdstuk tonen we hoe een heel gesprek kan lopen. Tot zo! Een echt gesprek beheersen. Welkom bij het belangrijkste deel. Nu laten we het verloop van een echt gevoelsgesprek zien. Precies. We verbinden alles wat we tot nu toe leerden. Gevoel, reden, behoefte, wraak. Stel je 2 vrienden voor, noem hen Anna en Ben. Ze ontmoeten elkaar na het werk. Anna start het gesprek omdat ze zich gemengd voelt. Ze gebruikt het simpele basismodel. Ze kiest haar hoofdgevoel, misschien vermoeidheid.
Daarna voegt ze wat blijheid toe, want de dag was ook goed. Ze noemt korte reden. Veel taken, maar een vriendelijk compliment van de baas. Zo heeft ze gevoelslagen en context gegeven, zonder zware grammaticirca. Nu komt Anna's behoefte. Ze merkt dat ze rust nodig heeft, maar ook uitwisseling. Ze signaleert dit duidelijk. Dat geeft structuur voor de volgende fase. Ben luistert actief, hij knikt, spiegelt de kern en stelt een open vraag. Hij vraagt bijvoorbeeld welk deel van de dag haar het meest raakte. Dat verdiept het onderwerp zonder Anna's lijn te verlaten. Anna antwoordt en beschrijft de drukke werkfase. Ze blijft bij het hoofdgevoel. Ben biedt daarna hulp aan. Hij vraagt of Anna advies wil of alleen luisteren. Anna kiest voor luisteren. Nu let Ben op pauzes. Hij houdt oogcontact, vermijdt afleiding. Zo voelt Anna zich veilig. Na een tijdje deelt Ben zijn eigen gevoel. Hij is tevreden, maar ook nadenkend. Hij vertelt kort dat hij een mijlpaal in het project bereikte, maar onzeker is over de volgende stap. Zo ontstaat symmetrie. Beiden deelden en hoorden. Anna pakt Ben's onzekerheid op. Ze vraagt zacht naar zijn doel voor de week. Ben noemt zijn behoefte, hij wil duidelijke prioriteiten en misschien feedback van collega's. Anna bevestigt dat ze feedback kan geven. Ze vraagt naar de beste vorm. Ben kiest een kort spraakberichtje in de avond. Zo worden details helder. Ze eindigen met een blik op de toekomst. Ze plannen een ontmoeting in het weekend. Dit vooruitzicht rondt het gesprek af en geeft positieve energie. Laten we kijken naar de structuren die we net hoorden. 1. Start met gevoel plus reden. 2. Behoefte duidelijk noemen. 3. Actief luisteren door spiegelen en open vragen. 4. Eigen gevoelens delen voor balans. 5. Behoefte concreet maken en een plan vormen. 6. Afsluiten met toekomstbeeld of dank. Gebruik je dit schema, dan stroomt het gesprek natuurlijk. Tip: noteer de 6 stappen op een kaartje. Gebruik het als stille gids. Nu naar typische hindernissen. Hindernis 1. De spreker dwaalt te ver af. Oplossing: zacht naar het hoofdgevoel terugleiden. Hindernis 2. De luisteraar springt te snel naar oplossingen. Oplossing: eerst interesse tonen. Hindernis 3. Tijddruk. Oplossing: een kort tijdvak afspreken of de afspraak verzetten. Hindernis 4. Taalgaten. Oplossing: eenvoudig woordveld kiezen. Geen angst voor pauzes. Nog iets belangrijks: emotionele veiligheid. De sfeer maakt het verschil. Een rustige omgeving, misschien een kop thee, helpt. Telefoon stil, open blik, ontspannen houding. Wie zich veilig voelt, deelt eerlijker. Dat is de kern van emotionele communicatie. Nog een tip: vat aan het einde kort samen om misverstanden te voorkomen. Bijvoorbeeld, dus, je voelt X, hebt Y nodig en we doen Z. Klopt dat? Deze mini-checklist toont verantwoordelijkheid. Knikt de ander, dan weet je dat alles duidelijk is. Zo niet. Kun je details meteen aanpassen. Zo eindigt de cirkel van het gesprek netjes. Onze luisteraars kunnen deze structuur in hun dagboek oefenen. Schrijf een fictieve scène met 2 personen. Speel beide rollen hardop. Zo train je gevoelszinnen, vragen en samenvatting. Gebruik eenvoudige woorden. Volg de stappen. Binnenkort gaat het vanzelf.
We horen graag welke scène jullie proberen. Deel ze met ons. In het volgende hoofdstuk praten we over moed en oefening. Blijf luisteren, het is de moeite waard. Moed voor emotionele taal. We zijn bijna aan het einde van ons thema. Ja, nu willen we over moed praten. Moed om gevoelens in een vreemde taal te delen. Veel leerders zijn bang fouten te maken of raar te klinken. Ik weet nog, 6 jaar terug wilde ik voor het eerst verward zeggen. Ik zei per ongeluk verwarrend. Iedereen lachte lief en het was toch oké. Fouten horen erbij. Zonder fouten is er geen groei. Emotioneel spreken betekent kwetsbaar zijn. Maar kwetsbaarheid schept nabijheid. Precies. Als we open zijn, nodigen we anderen uit ook open te zijn. Je mag klein beginnen. Een simpel "ik ben moe" kan de start zijn. Dan misschien een zin extra. De reden, een kleine behoefte. De hersenen leren in stappen. Elke stap versterkt het vertrouwen in je eigen stem. Een tip die ik mijn cursisten geef. Kies 1 gevoelswoord per week. Gebruik het elke dag. Zo verankert het zich in het dagelijks leven. Binnenkort klinkt het heel natuurlijk. Moed groeit ook door herhaling in veilige ruimtes. Een veilige plek kan een taalcafé, een leergroep of gewoon je dagboek zijn. Je kunt gevoelens opschrijven en daarna hardop voorlezen. Of doe een kleine uitdaging met een vriend. Iedereen deelt 's avonds 1 gevoel van de dag. Het gaat niet om perfectie, maar om eerlijkheid. Nog iets. Iedereen gebruikt lichaamstaal, welke taal je ook spreekt. Als woorden ontbreken, helpt een warme blik of een rustige beweging. Dat verlaagt de druk om elk woord perfect te zeggen. Moed betekent ook culturele verschillen accepteren. Sommige culturen maken eerst small talk. Nederlanders gaan vaak snel naar de kern. Dat kan verwarren, maar ook helpen. Minder omweg, meer helderheid. Lerenden mogen gerust zeggen dat Nederlands hun tweede taal is. Een korte zin als ik oefen nog opent harten en oren. En levert vaak bewondering op in plaats van kritiek. Ik heb zo vaak gezien dat moedertaalsprekers geduldig werden zodra ze hoorden dat iemand leert. Dus geen schroom om je leerreis zichtbaar te maken. Moed is ook pauzes toelaten. Een denkpauze is geen fout, maar toont zorg. De spreker respecteert zijn gevoel, de luisteraar voelt dat. We moeten ook durven om hulp te vragen als een woord ontbreekt. Bijvoorbeeld, hoe zeg je dat je een beetje nerveus, maar positief gespannen bent? Zo leer je een nieuw woord op het moment van echte behoefte. Dat blijft hangen. En de helper voelt zich gewaardeerd. Moed kost energie. Daarom is zelfzorg belangrijk. Genoeg slaap, water en pauzes helpen duidelijke zinnen te vormen. Als het hoofd moe is, struikelt de tong sneller. Mijn regel: eerst ademen, dan spreken. Klinkt simpel, maar werkt geweldig. Tot slot nog dit. Emotionele communicatie is een weg, geen doel. Elke stap telt, ook de kleine. Vandaag 1 woord, morgen een zin, straks een heel gesprek. 4. Elke vooruitgang. Een innerlijke high five motiveert meer dan zelfkritiek. En vergeet de humor niet. Lachen breekt spanning. Juist bij gevoelens mag het licht blijven. Een glimlach maakt een zwaar thema zachter. Daarmee zijn we aan het einde van onze reflectie. Ik vond dit een bemoedigende ronde. Zeker. Hopelijk hebben onze luisteraars nu zin om moedig te spreken. In het laatste hoofdstuk vatten we alles samen en nemen afscheid. Blijf luisteren.
We zijn zo terug. Terugblik en afscheid. Wauw, Lotte, ik denk dat we vandaag een grote boog hebben gemaakt. Zeker. Van het waarom tot de moed. Alles zat erin. Ik vind dit een mooi moment om langzaam af te ronden. Ja, het voelt compleet. Weet je wat? Dit is een prima plek om alles kort samen te vatten. Zal ik? Graag, vat het voor onze luisteraars samen. Oké, ik houd het kort en helder. We legden eerst uit waarom gevoelens belangrijk zijn. Ze brengen nabijheid, voorkomen misverstanden en maken leren levendig. Daarna kwamen de 7 hoofdcategorieën: vreugde, stress, verwarring, frustratie, rust, opwinding en twijfel. Vervolgens bespraken we het basismodel: onderwerp, werkwoord zijn, gevoelswoord, plus kleine extra's voor intensiteit en reden. Daarna toonden we hoe je 2 gevoelens en 1 reden stapelt voor meer diepte. We gaven ook het behoeftemodel: gevoel, behoeftewoord, concreet object of handeling. We plaatsten grenzen, beleefdheid en tijdkader. Later legden we uit hoe je open, respectvolle vragen stelt. Uitnodigen, pauze, spiegelen, verdiepen. We schetsten een compleet gesprek waarin beide kanten gevoelens, redenen, behoeften en plannen uitwisselen. Tot slot spraken we over moed. Klein beginnen, fouten accepteren, veilige ruimte zoeken, pauzes toelaten, om hulp vragen. Zo hebben onze luisteraars nu een gereedschapskist voor echte, eerlijke communicatie in het Nederlands. Dat was een heel duidelijke samenvatting. Dank je. Graag gedaan. Ik hoop dat onze luisteraars konden volgen. Ik denk het wel. En zelfs als niet alles meteen lukt, oefening baart kunst. Klopt. Nu rest ons alleen nog afscheid te nemen. Marcus, het was echt fijn om vandaag met je te praten. Jouw optimisme werkt aanstekelijk. Dank je, Lotte. Ik bewonder jouw rustige luisterhouding. Dat maakt elk gesprek waardevol. Ook aan onze luisteraars, bedankt dat jullie daarbij waren. Jullie hebben tijd, energie en misschien ook moed geïnvesteerd. We hopen dat jullie minstens 1 nieuwe zinstructuur of beeld voor jullie gevoelswoordenschat meenemen. Test het geleerde nog vandaag. Misschien met een vriend, collega of in je dagboek. En als je vragen of succesverhalen hebt, schrijf ons. We zijn altijd blij met feedback. Blijf nieuwsgierig, blijf eerlijk en geef jezelf ruimte voor fouten. Want juist die fouten veranderen snel in zekere stappen. We nemen nu afscheid. Het was inspirerend om samen over gevoelens in het Nederlands te praten. Tot de volgende keer, lieve leerders. Dank voor het luisteren. Dag en veel succes op jullie taalpad.